Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. De werken aan het nieuwe detentiehuis in Genk zijn nu echt van start gegaan. De oude Rijkswachtgebouwen aan de Vennestraat maken plaats voor een gloednieuw modulair detentiehuis voor zo'n 40 gedetineerden. Het project past in een bredere zoektocht naar een oplossing voor onze overbevolkte gevangenissen. Wat is zo'n detentiehuis en hoe draagt het bij aan een betere reïntegratie? Carolien van der Rijt, je bent journalist bij het Belang van Limburg. Je volgt het verhaal van het detentiehuis in Genk al langere tijd voor ons op. Het nieuws is dat de werken nu echt van start zijn gegaan. Inderdaad, klopt. Ze zijn nu volop bezig met de afbraak aan de Vennestraat. Deze week gaan de laatste gebouwen tegen de vlakte. Vanaf volgende week komt er een breekinstallatie. Dat is eigenlijk ook een heel mooi verhaal. Wat nu afgebroken wordt, wordt later vermalen en opnieuw gebruikt als de ondergrond voor de nieuwe gevangenis of het nieuwe detentiehuis dat daar komt. Ja, en de bouw daarvan dat gaat snel gaan, omdat men werkt met een soort van modulair systeem. Vertel. Klopt, ja. Detentiehuizen zijn eigenlijk bedoeld om kortgestraften op te vangen, maar er is vaak toch nog een probleem van waar kan ik die plaatsen, de ruimte, de vergunningen. En daarom hebben ze, om snel te kunnen werken, een soort van modulair systeem ontwikkeld. Het is eigenlijk een Nederlands bedrijf dat maakt en dat wordt prefab aangevoerd naar Genk, waardoor het heel snel kan gaan. De eerste worden verwacht in april en eigenlijk zou half augustus al alles afgerond kunnen zijn. Ja, dus dat gaat vooruit gaan, hè. Nu, koning Filip die riep onlangs op dat de politiek en de autoriteiten dringend moeten ingrijpen in de overbevolking van onze gevangenissen en dat de menselijke waardigheid niet mag stoppen aan de gevangenispoort. Ja, dat is echt een probleem op dit moment, hè. Absoluut. De overbevolking in de Belgische gevangenissen is nog nooit zo groot geweest. We hebben grondslapers, wat dus betekent dat cellen niet alleen bevolkt zijn met het strikt aantal gevangenen, maar dat er ook redelijk wat mensen op de grond moeten slapen. Op een bepaald moment was er zelfs in de gevangenis in Hasselt geen matras meer beschikbaar. Dus moest men op zoek gaan naar een oplossing. Detentiehuizen zijn daar een onderdeel van. Die waren al gepland, dus het is zeker niet zo dat men nu snel geschakeld heeft, nu de koning die oproep gedaan heeft. Maar op deze manier wil men toch een aantal dingen aanpakken. Ook door bijvoorbeeld geïnterneerden in gespecialiseerde instellingen te verhuizen. Maar ja, dat kost allemaal tijd en daardoor willen ze nu in Genk een beetje sneller gaan met die prefab-units. Ja, en die detentiehuizen, als we dat bekijken, dat is vanuit de federale overheidsdienst Justitie. Die wil in elke provincie minstens 1 detentiehuis gaan plaatsen. Over hoeveel plaatsen gaat dat dan? Het is een 700-tal plaatsen dat men wil voorzien. Men denkt aan een 15-tal detentiehuizen. De eerste is er gekomen in 2022 in Kortrijk. Dit jaar is Gemap-sur-Sambre en Genk gepland voor de opening. Ja, en opvallend is dat die detentiehuizen, die hebben wel een wat speciaal karakter. Wat is eigenlijk het doel van zo'n detentiehuis? Het is een vorm van een gevangenis weliswaar, maar ze hebben een iets opener karakter. We mogen daar natuurlijk niet bij denken van mensen lopen daar vrij rond. Dat is niet zo. Mensen moeten nog steeds een uitgangspermissie hebben. Ze moeten zich aan strikte regels houden en als ze zich niet gedragen, vliegen ze ook terug naar een gewone gevangenis. Het blijft een gesloten instelling. Het is niet zo dat men daar in en uit kan huppelen. Er zijn ook drugs- en alcoholcontroles en als iemand betrapt wordt op misbruik, worden die opnieuw naar een gewone gevangenis gebracht. Het is zeker niet dat men alle vrijheid daar heeft. Mensen moeten zich daar ook geen zorgen over maken dat dat opeens een broeihaard van criminaliteit wordt. Nee, de regels blijven daar de regels. Het blijft een soort van gevangenis. Een detentiehuis is eigenlijk ook alleen bedoeld voor kortgestraften. Dat wil zeggen dus mensen die minder dan 3 jaar cel opgelopen hebben. Die mensen zaten ofwel vaak tegenwoordig thuis nog, want er is geen plaats in de gevangenis en dus werden die korte straffen niet uitgevoerd. Of ze werden met een enkelband naar huis gestuurd. Waardoor we een soort van dubbel gevoel kregen. Zowel bij dader als slachtoffer was er dat idee van straffeloosheid. Ja, als iemand overvallen is en de volgende dag de dader opnieuw op straat tegenkomt, die krijgt er niet meteen een fijn gevoel van. En ook voor de dader is het idee van ik kom ermee weg, dus waarom zou ik het niet opnieuw proberen? En dat moet een detentiehuis eigenlijk een beetje oplossen, dus die straffeloosheid. Maar tegelijkertijd heeft het ook een tweede rol. En dat is recidive, dus de kans op hervallen voorkomen of tenminste kleiner maken.
In een gewone gevangenis die overbevolkt is, daar hebben alle actoren de handen vol en is er zeer weinig tijd om het voorkomen van hervallen te focussen. In een detentiehuis wordt er zo nauw gewerkt op de persoon. Er wordt gekeken naar nieuw werk vinden, een opleiding volgen, maar ook dagdagelijkse taken leren uitvoeren, zoals poetsen, koken, de administratie in orde brengen, want dat is vaak voor heel wat gedetineerden ook niet meer het geval. Dus de overgang naar buiten, die stap moeten de meeste gevangenen toch ooit zetten. Dat willen ze hier vergemakkelijken. En door dat te vergemakkelijken ook de kans op hervallen voorkomen of kleiner maken. Ja, dus het gaat echt over die reïntegratie van de gedetineerden. De plannen in Genk rond het detentiehuis die werden destijds wel wat gemengd ontvangen door de lokale bewoners. Ik kan me natuurlijk voorstellen dat je natuurlijk ook niet staat te springen om zomaar een gedetineerde in je achtertuin te hebben, bij wijze van spreken, hè. Wat voor gedetineerden kunnen we daar terugvinden? Er zijn een aantal regels, dus zoals ik al zei, de kortgestraften, dus mensen die minder dan 3 jaar cel hebben opgelopen. Wat zeker niet mag, zijn mensen die zedenfeiten gepleegd hebben of uiteraard terreuractiviteiten. Daar wordt een uitzondering voor gemaakt, die mogen er niet zijn. Ik begrijp dat mensen dat niet altijd heel prettig vinden als er zoiets in de achtertuin komt. Maar anderzijds, ja, het zijn de mensen die binnenkort ook weer naast hen kunnen komen wonen en hoe beter zij begeleid worden, hoe beter dat het ook achteraf zal verlopen. Ja, en hoe dichter bij de maatschappij, in dit geval letterlijk, ja, hoe beter dat ook is voor die reïntegratie. Hè? Inderdaad, er wordt ook specifiek gekozen voor de detentiehuizen in de buurt, waarvan de gevangenen afkomstig zijn. Dus het is niet zo dat hier iemand van West-Vlaanderen in Genk zal opgesloten zitten. Het is de bedoeling dat ze ook dichtbij, waar ze later opnieuw op vrije voeten zullen rondlopen, een beetje terug de maatschappij leren kennen. Ja, en dat men daar natuurlijk rekening mee gehouden heeft met die bezorgdheden, dat blijkt ook wel uit het ontwerp. Dat lijkt niet zo sterk op een gevangenis. Het lijkt niet op een gevangenis, nee. Er is een heel mooi groen dak, er komen zonnepanelen op. Het is eigenlijk een beetje laten we zeggen, een soort van klein flatgebouwtje. Er zijn 2 verdiepingen. Gelijkvloers hebben we een bezoekkamer voor ouders, familie, kinderen. Er is een plaats voor erediensten, een plekje voor krachttraining, een beetje kantoren en dergelijke, de keuken waarin ze moeten helpen. En boven hebben ze allemaal hun kamertje met een toilet en een douche, dus eigenlijk een eenpersoonskamertje. Carolien, weten we ook wat dat gaat kosten? De kostprijs wordt op dit moment geraamd op €15,3 miljoen. Ja, en men heeft ook specifiek voor Genk gekozen. Ja, ik zou denken, je hebt natuurlijk de gevangenis in Hasselt. Waarom gaat men dat niet in die site gaan inplanten? Men wil de scheiding maken. Hasselt heeft al een gevangenis. Daarom is gekozen voor de tweede centrumstad van Limburg, Genk. Dus dat we die opsplitsing hebben. Een beetje 2 gevangenissen in Hasselt zou te veel van het goede zijn, denk ik. Daar valt iets voor te zeggen. Hè? Mm-hmm. Carolien, wat me opvalt is dat het recidivecijfer in België toch wel hoog ligt. En dat zegt natuurlijk iets over hoe snel mensen na een straf opnieuw in aanraking komen met het gerecht. Wat vaststaat is dat daar toch wel een probleem lijkt te zijn. Hè? Zeker, het recidivecijfer in België ligt hoog. Ook in andere landen weliswaar, maar in België swingt het toch een beetje de pan uit. Dat heeft dan ook wel weer te maken met in hoeverre de begeleiding in de gevangenissen kan. Met de overbevolking is dat niet evident. Mensen die buiten komen, die, laten we zeggen, 5 of 6, 7, 10 jaar in een gevangenis gezeten hebben, die hebben geen voeling meer met de maatschappij. En dan is het heel makkelijk om terug in het oude milieu te hervallen en daar opnieuw de foute dingen te doen. En zoals je zelf al aangaf, men voorziet dat eigenlijk wel in de gevangenissen, maar door de druk dat er nu is, geraken die mensen, die diensten eigenlijk niet toe aan dat toch wel broodnodige werk om die mensen terug te gaan helpen. Hè. Klopt, het is zeker niet dat er geen pogingen worden gedaan, maar het zijn zoveel mensen die geholpen moeten worden, dat ook Vlaanderen daarin de middelen en het personeel tekort heeft. Ja, we spraken naar aanleiding van deze podcast ook met Josephine de Jager. Zij is teamverantwoordelijke van het team van juristen binnen de afdeling Beleid van het agentschap Justitie en Handhaving. Stel voor dat we even samen luisteren. Een detentiehuis is eigenlijk een plek waar de gevangenen kunnen leven en werken ook. En waarbij de omgeving veel meer lijkt op het normale leven. Wat een reïntegratie in de samenleving veel vlotter maakt natuurlijk. Carolien, wat is jouw reactie daarop als je dat hoort? Absoluut, ik ben helemaal akkoord. Dat is ook wat nodig is, denk ik. Ik weet dat veel mensen het idee hebben van die persoon heeft een foutieve daad gepleegd, sluit die maar zo lang mogelijk op. Maar dat is net het omgekeerde van wat we willen bereiken.
Want die mensen komen toch vrij en als we die dan handvaten geven om het de tweede keer goed te doen, dan is de kans op hervallen veel kleiner. En dat willen we toch allemaal, denk ik. Ja, en dat zien we ook in het nieuwe detentiehuis in Genk dat men aan het bouwen is. Gaat men ook veel meer zorg op maat voorzien, begeleiding op maat voorzien. Ja, omdat er plaats is voor maar 40 personen, is die zorg op maat ook veel makkelijker toe te passen. Men gaat eigenlijk een beetje bijna een 1-op-1 werking hebben. Ze gaan die mensen begeleiden, ze gaan kijken van wat moet er nog allemaal in orde gebracht worden. Want heel vaak hebben die mensen niets meer, hè. Die hebben geen mutualiteitsverzekering. Sommigen hebben zelfs niet eens meer een identiteitskaart en dergelijke. En daar wordt dan gewerkt. Ook solliciteren, dat gaat zowel over sollicitatietraining als een permissie om de eerste keer een nieuwe job te gaan zoeken en met een werkgever te gaan praten. Ja, we zullen ook nog even luisteren naar wat Josephine de Jager daarover te zeggen had. Dat is eigenlijk het Vlaamse aanbod dat we in alle gevangenissen doen. Zowel begeleiding richting werk, maar ook opleidingen, een stukje psychologische begeleiding ook. Dat wordt eigenlijk gecoördineerd in elk gevangenis, in elk detentiehuis. Dus is er een beleidscoördinator vanuit het Vlaamse niveau en die zorgt ervoor dat al dat aanbod wordt binnengebracht en dat al de gedetineerden daar gebruik van kunnen maken. En dus dat er inderdaad bijvoorbeeld iemand langskomt van de VDAB om mensen te helpen in hun zoektocht naar werk. Carolien, zoals we er net al even aanhaalden, de gekozen locatie in Genk, dat is niet zomaar gedaan. Dat is erg dichtbij het centrum van Genk, hè? Ja, dat is bewust gekozen dat er een bereikbaarheid is via het openbaar vervoer. Want zoals ik al zei, als de gedetineerden bijvoorbeeld op zoek gaan naar werk of een opleiding, dan moet er een manier zijn om daar op de school of op de jobplaats te geraken. En laten we eerlijk zijn, er zijn heel weinig gedetineerden met een eigen auto. Dus op die manier is er gekozen voor die plek, maar tegelijkertijd ook om te zitten bij het centrum waar ze later ooit misschien kunnen gaan wonen. En dan wil ik niet zeggen dat ze per se in Genk gaan wonen, maar wel de omgeving en de regio die ze kennen. Ja, hoe verder je ze verwijdert van de maatschappij, fysiek dan, hoe moeilijker die reïntegratie ook zal lopen natuurlijk. Hè. Zeker, zeker. Dat is wat men vroeger eigenlijk ook een beetje deed met psychiatrische klinieken. Die werden ver weg in een bos ingeplant en niemand keek er nog naar om. Nu zien we daar ook een terugkeer naar de centra en datzelfde doet men met dit soort detentiehuizen. Carolien, zo 1 detentiehuis met 40 plaatsen in Genk, dat voelt een klein beetje aan als een druppel op een hete plaat. Dat is misschien wat sterk verwoord. Zijn er nog plannen om die capaciteit eigenlijk verder te verhogen? Ja, er zijn dus in heel België plannen om een 15-tal detentiehuizen te voorzien. Dat is een deel van het masterplan dat destijds is uitgewerkt voor een humane detentie en een humane internering. Dat wordt om de zoveel jaar wordt dat masterplan bijgewerkt. Detentiehuizen zitten daarin, daar zitten ook de instellingen voor geïnterneerden, ook de uitbreiding en het vervangen of laten we zeggen renoveren van de bestaande gevangenissen. In Limburg is er bijvoorbeeld ook sprake van een tweede gevangenis in Leopoldsburg. Helaas is dat dossier de eerste keer een 10-tal jaar geleden op de agenda gekomen, maar is het er nog steeds niet. Er zijn een paar obstakels. Want het had er al lang moeten zijn. Hè? In 2020 was toch voorzien dat het er zou staan, maar Het is al een aantal jaren uitgesteld. En laten we zeggen dat het er dit jaar nog niet zal zijn, volgend jaar nog niet. En ik weet ook niet of er in 2028 al een eerste steen zal gelegd zijn. Ja, want dat gaat over een gevangenis van toch zo'n 320 plaatsen. Ja, dat is natuurlijk niet handig dat zoveel vertraging oploopt op dit moment. Hè? Nee, het gaat inderdaad over een 320-tal plaatsen. Het is ook broodnodig, dat kunnen we niet ontkennen. En het komt op het voormalige militaire domein, Krijgersvliet in Leopoldsburg. Maar daar zijn een aantal obstakels op gedaagd. 2 in feite, twee grote in elk geval. Er was een provinciaal ruimtelijk uitvoeringsplan voor de site en daarin zou zowel een recyclagepark komen als een gevangenis. Maar dan heeft een buur klacht ingediend en de Raad voor Vergunningsbetwistingen heeft dat gegrond verklaard, waardoor dus de provincie opnieuw aan dat PRUP, dus het ruimtelijk uitvoeringsplan, moet werken. Dan is er bijkomend nog het feit dat Defensie vorig jaar heeft beslist om het terrein niet meer te verkopen. Defensie heeft een beetje een tandje bijgestoken de laatste maanden en wil nu kijken of dat terrein niet gebruikt kan worden voor opslag en deels ook nog huisvesting, waardoor alles opnieuw een beetje hertekend is moeten worden, wat nog eens extra vertraging heeft opgeleverd.
De regie der gebouwen, dus degene die de bouwheer gaat zijn van de gevangenis, betreurt dat, want zij beseffen ook wel dat er dringend een oplossing voor die overbevolking moet komen. Dus ze hopen dat er toch vaart in het dossier gaat komen. Het PRUP is nu in handen van de provincie. Daar wordt verwacht dat ten vroegste in de zomer van dit jaar het op de provincieraad zal kunnen komen. Ja, en dan moeten we nog alle procedures doorlopen van een bouwvergunning, de omgevingsvergunning met andere woorden. Er moeten kandidaten voor de bouw gezocht worden en pas dan kan de eerste schub de grond in natuurlijk. Hè. Ja, maar wat duidelijk is dat het er inderdaad niet vandaag op morgen er een gloednieuwe gevangenis in Leopoldsburg zal staan. Hè. Die zal er niet van vandaag op morgen staan, nee. Ja. Carolien, ik stelde ook de vraag aan Josephine van het agentschap Justitie en Handhaving wat eigenlijk hun visie is op de combinatie van detentiehuizen en gevangenissen. Ik stel voor dat we even luisteren naar het antwoord. Elke detentiehuis dat erbij komt, creëert wat extra plaatsen. Er zijn er nog niet zo heel veel, dus qua aantallen is dat beperkt. Dus in die zin biedt het gedeeltelijk een oplossing voor de overbevolking. Maar ik hoop toch wel dat we daar ook steeds meer van zullen hebben van die detentiehuizen en dat op termijn de klassieke gevangenis ook wel voor een stuk zal vervangen. Maar zoals ik daarnet zei, het is niet voor iedereen weggelegd, hè, dat regime. Dus er zal waarschijnlijk altijd een variatie zijn in soorten gevangenissen. Maar er zijn ook mensen die nu in een klassieke gevangenis verblijven, voor wie zo'n detentiehuis ook wel passend zou zijn en die nu geen plek hebben in zo'n detentiehuis. Dus dat lijkt mij sowieso ook wel het toekomstperspectief te zijn. En zeker in de huidige context, hè, want in die overbevolkte klassieke gevangenissen, niet alleen de infrastructuur, maar ook de overbevolking op zich, maakt dat het aanbod dat we doen vanuit Vlaanderen ook heel vaak niet kan doorgaan, dat we daar niet geraken, of dat wordt geannuleerd, of dat er onvoldoende mensen zijn om te begeleiden richting de bijvoorbeeld gesprekslokalen of opleidingslokalen. In die klassieke gevangenissen is de reïntegratie veel moeilijker. Carolien, wat denk je als je dat antwoord hoort? Ja, ik denk dat dat de oplossing is voor de toekomst, of in elk geval de weg die we uit moeten. We zijn in ons land met een aantal van dit soort, laten we zeggen, experimenten aan het testen. Naast bijvoorbeeld detentiehuizen zijn er ook transitiehuizen. Dat is eigenlijk een soort van gevangenis na de gevangenis. Dus om ook weer die overgang gemakkelijker te maken. Dat is dan voor mensen die iets langer gestraft waren, die hun straf hebben grotendeels uitgezeten in een gewone gevangenis en dan overgebracht worden naar zo'n transitiehuis om niet van vandaag op morgen gewoon op straat te komen. Want we zien dat hier soms wij zitten hier vlak naast de gevangenis en we zien soms mensen buiten komen met een zak en die aan het bushokje staan en niet weten waar naartoe. In een transitiehuis wordt dat een beetje makkelijker gemaakt. Het detentiehuis doet eigenlijk een beetje hetzelfde, maar dan voor de kortgestraften. Dus die moeten niet eerst naar de gewone gevangenis, die kunnen terecht in een detentiehuis, maar dan ook met begeleiding later weer buiten. Ja. Dus ik ben zeker voor dit soort initiatieven. Carolien, hartelijk dank voor je uitleg. Ik onthoud vooral dat het nieuwe detentiehuis in Genk een goede stap is om de kortgestraften hun straf te laten uitzitten en dat er goede begeleiding zal zijn om hun reïntegratie in de maatschappij te ondersteunen. Jij gaat het hoe dan ook voor ons blijven volgen. Wil je thuis op de hoogte blijven van dit en ander nieuws? Dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.